Meerdere voetbalclubs in Noord-Friesland hadden besloten hun sportcomplexen dicht te smieten, vanwege toenemende coronabesmettingen. VV Howard is een van die clubs. Wij hebben op dit moment 4 leden die zich testen laten. Die jongens zijn op een feestje geweest, goed over de week denk ik. En achteraf bleek dat er iemand west had die het virus oprond had. En de lijn rent dus naar dat feestje daar werd ze west had. De jongens die ben natuurlijk aardig schrokken, maar die had ik het gevoel dat ze lichte klachten hadden. En het advies is om die dan testen te laten, dus dat had ik dingen. Wij hebben voornamelijk hele korte lijntjes met de dorpsvereniging uit het voormalig Dongerendeel. Dus dat ben wij zelf, Ternaat, Rob de Boys, Oostergo en Aanjem. We hebben best wel korte lijntjes en het initiatief om alles dicht te gooien komt eigenlijk voornamelijk uit die hoekenwij. Dus juist dat buurtvereniging Blaja, wat wij zelf in de jeugd combinaties met hadden, die had zich daar bij ons sluiten. En waar die had het in het stadium ook al dienen. Dus het is wel echt die noordelijke hoeken die eigenlijk het initiatief neemt. Hoe de komende weken eruit komen te zien voor de vereniging is voor ieder nog onduidelijk. Het is even een afwachtje. De jongens binnen de vereniging die testen binnen, die wachten nog op uitslag. Voor de rest in ons eigen dorp is het nog tamelijk rustig met besmettingen tot nota. Tenminste, ik ben net op een hichte van ons die het oprond. Maar als het om die hindertjes just, Oostenrijtje, Ternaat die er al bij, daar komt natuurlijk in het stadium al. Ja, dan is het denk ik voor u ook wachten op de eerste besmetting. We hopen het uiteraard net. Maar ja, als dat al zo is, dan zal de situatie misschien wel weer een beetje veroorzaken, misschien wel voor langere tijd dicht moeten. Maar dat is natuurlijk een beetje koffiedikje nou. Op dit moment is het denk ik heel erg onduidelijk voor iedereen wat er gebeurt en wat er gebeuren gaat. En wat ik zei is, wij hebben zelf nog geen besmettingen in de vereniging, maar ja, het is afwachten hoe dat erin gaat. En ik voor uzelf, maar ik zeker de gemeente, de KNVB en de veiligheidsregio waar het juist in contact met West had. Ja, het is toch zaak om samen een standpunt in te nemen en te zien wat we doen gaan. Om te zorgen dat we en dat virus onder controle krijgen en hopelijk zo snel mogelijk bij voetballen maaien. De gemeente Noord-Friesland wie net in staat om een reactie van de Kamer te gaan op deze situatie. Burgemeester Kramer liet in een videoboodschap wel wat van hem jaren. Maar bovenal, laat je testen. Voel je jezelf net helemaal lekker? Ben je koortsig of verkouden? Laat je testen bij de GGD, want alleen nog zo kunnen wij erachter komen waar het virus zit en waar het nog net zit. En doe je het net voor jezelf, doe het dan voor een oor. Voor de mensen die vanwege hun leeftijd of zonder situatie geen coronabesmetting permitteren kunnen.